Joet, de vierde slachtenmarathon. En die begon van de mond mee pittige buien. Het voelde er ik samen uit dat we juist doen en de oorloen en achterkant staan. Dus ja, steken mooi wierd ondergroen. Maar ze konden het staan gewoon wat beter krijgen. De zinnen kwamen er terug, het waren meer en meer droeg waar. En dus konden ze hierin tussen Waakses en Wommels moesten nog wel nooien, maar het waren zo beter worden. Wel, joen en vannacht, de actualiteit. Ik denk dat we het joen en vannacht op de meeste plekken droeg houden. Het zo'n heel licht buikenwezen matten. En via dus een temperatuur tussen de 11 en de 13 graden heen. En nog altijd die zuidwestenwind, die krijgt er rond hutten in het kustenwaardgebied. Dus ik nog altijd heel te waskoging voor die watersporten. En dan morgen. Morgen wordt een dag maar ik een heel licht buiken. Maar ja hoi, ik heel licht buiken en de temperaturen morgen. Ik denk dat we uitkomen zo tussen de Santje en de 19 graden. En dan, ja de zinnen, die is er ook nog regelmatig bij. De wind uit het zuidwesten waait, matig en krachtig, betiden hut in het kust- en waardgebied. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Man, je we toch wel een minwaardig, zo mag ik wel nemen. Buiig warm, maar komen ze op tongere temperaturen zomen bij de 17 graden heen. En dan komen we op deze waanschuit. En dan komt die simmer er wat meer in. Temperaturen zomen bij de 19 of 20 graden heen. Ridderlijk wat zinnen. Aardig droeg. Ja, toch ik weer een enkele bui. Maar die onstabiliteit is heel wat blauw. De temperaturen in takken wikken nog wat meer omheen. En zij, hier achter u, ze maken nog een aantal kilometers. En ik zei ze gewoon bij Matemanje. Maar weer even in het waarsje.